Uma noite, bom menino, outra edição de Ponto Final, que é já webs aqui, a 16 de agosto de 2022. Por certo, para bem, natura emocional e também docente com a abertura de ano escolar 2022-2023, ano escolar que tem hobby reto, minister anunciar diferentes coisas que também tomam lugar. É ano escolar aqui, vamos esperar que tudo logra, me observa, vamos desejar para lograr também. De ponto final aqui, nós vamos tratar tema, lo bobei reparar, porque eu escuto hobby bom, tema quizás complicado, mas tema que está atual ainda naturalmente, nós também papia arriba caso de corte. De com, nós também papia que nos invitado, o senhor Stijn Franken, está na escolher como melhor advogado penal de Holanda. Recebi que durante a encuesta de 500 colegas de GMS, que é outro advogado na diferente cidade, não apontar o senhor Stijn Franken como o melhor advogado de Holanda. O senhor Stijn Franken está também professor de strafrecht, strafprocesrecht, para mais exato, na Universidade de Utrecht. Então, ele tem seu próprio cantor e é especializado maneira nós sabemos que em parte penal. Então, este de advogado que defender também ex-ministro George Yamalodin durante o caso da Corte Superior aqui na Willemstad. Maneira que conheci, George Yamalodin recebeu sentença de 28 anos de castigo de prisão, 28 jaar. Então, de cassação na Den Haag também, na avisa que castigo está na Hoge Raad e castigo te queda igual. Nós estamos o ponto final aqui junto com nosso brother Arwan. Conta. Bom, feliz noite, Babo. Também feliz noite no nosso televidente e no nosso rádio entre. Nós estamos para trabalhar em Chiquito. Sim, trabalhar em Chiquito. Você dar café, então o café está bom? Sim, o café sowieso é bom, mas tem nossa companhia barista. Então, é bom café preto. Então, é bom. Mas está bebendo café um par de dias, você não quer fazer café um rato? Mas subia aqui. Mas subir? Sim, vamos começar a beber mais regular café aqui. Normalmente eu bebo cappuccino pero aqui. Exato, mas é estranho que eu bebo de preto. Sim, mas a minha personal pensava, não, eu tenho que começar a beber café preto, é também para o sistema, agora eu tenho posição de barramento de peso. Nós também com outro, então. Também então. A mim sabe lá que sem leite um gato, mas decidi lá que café tudo com o gato. Bom. Sim. Televidente. Mas ganhava assim, que sem suco, sem nada, vou pensar, mas já não tenho que levar bom, não. Já tu rato você mira minha cara track de café, então você. Sim. Sim. E na cabeça que era que tá na mita wakan to track cara não, não. Na casa. Pero por cierto, televidente que vos mira nossa track boca timbiada, mas na cara, porque nós tem beugel, nós tudo tem beugel. Então como die beugel besteed, timbiada cara tá track assim tu de forma que men não queda estranho timbiada que vos mira nos boca não move estranho. Pero em todo caso. Mi também no se nos invitado, então mes ora nós também ponteria também, naturalmente, aqui que le bien na Corsau. Meneer Franken, welkom bij Punto Final en welkom op Curaçao. Dank u wel. Het is niet de eerste keer. We herinneren u nog heel goed, vorig jaar juni. Nee, dat was iets eerder. De uitspraak was in juni. Maar u was op Curaçao om meneer Yamalodin bij het hoger beroep te verdedigen. Ja. En u heeft daar ook het woord gevoerd, weet ik nog. En die zaak diende eigenlijk in de kazerne, marinierskazerne op Suffisant, waar de Curaçaose militie ook zit eigenlijk. Maar u bent hier op Curaçao nu, het is natuurlijk afgelopen binnen het Koninkrijk met de zaak Yamalodin, want het is ook in cassatie geweest. Maar u bent toch hier op Curaçao weer voor de zaak Yamalodin. Kunt u daar... Ja, u zegt heel goed, het is binnen het Koninkrijk afgelopen, maar we zijn nog lang niet klaar. Ja. Want we gaan in ieder geval nog 2 dingen doen. We werken hard aan een verzoek tot herziening en heropening van de zaak. En we zullen op heel korte termijn ook een klacht indienen bij het Europese Hof voor de Rechten van de Mens, dat in Straatsburg zit. Dus aan die 2 dingen werken we nog erg hard. Herziening, dat is inderdaad op Curaçao ook een paar keer geweest hier. Ook op Bonaire, een hele bekende zaak was de zaak Spelonk. Ja. En die mensen hebben hun straf zelfs uitgezeten, maar ze hebben schadevergoeding gekregen vanwege uitzitten van een straf ook niet. Ze waren niet degene die 2 mensen hebben vermoord, in ieder geval.
Maar als we het hebben over herziening van de zaak Jamaluddin, dat gaat wel op Curaçao afspelen natuurlijk. En daarnaast die klacht. Wat betekent de herziening in de zaak Jamaluddin? Waarom? En wat betekent die klacht eigenlijk als u een klacht indient bij de Europese Unie? Nou, het zijn twee verschillende... Europese Hof. Bij het Europese Hof. Het zijn twee verschillende dingen. Laat ik beginnen met de klacht bij het Europese Hof. Ja. Wat is er gebeurd? Naar mijn vaste overtuiging was Jamaluddin al veroordeeld voordat hij überhaupt terecht had gestaan. Omdat in de uitspraak in de zaak van meneer Fonseca door hetzelfde hof dat Jamaluddin veel later heeft veroordeeld, al was gezegd, Jamaluddin is de opdrachtgever van de moord geweest. Dat zei het hof op het moment dat Jamaluddin nog niet eens zich had kunnen verdedigen voordat hij überhaupt terecht had gestaan. Nou, dat is volgens mij, en ik ken de uitspraken van het Europese Hof op dat terrein wel een beetje, echt een schending van wat dan wordt genoemd het onschuldvermoeden. Voordat je wordt veroordeeld, word je geacht onschuldig te zijn. Maar doordat het Hof in de zaak van meneer Fonseca zei, Jamaluddin is schuldig, en daarover zelfs een persbericht uitbracht, is dat onschuldvermoeden volgens mij geschonden. En daarover gaan we klagen bij het Europese Hof. Mm-hmm. Dat is de ene traject. En het andere traject is de herziening. En dat houdt verband met mijn vaste overtuiging dat de echte waarheid in de zaak van de moord op meneer Wiels nog niet is gevonden, nog niet is vastgesteld. En dat wij op zoek zijn naar datgene wat er echt is gebeurd. Wat de echte motieven zijn, wie er echt achter zit. En we werken er hard aan om dat te ontdekken. En misschien mag ik van de gelegenheid gebruik maken om weet je, als er mensen zijn die informatie hebben, om die te vragen, zoek contact met mij. En ik zal alles uiteraard met de grootst mogelijke vertrouwelijkheid en zorgvuldigheid behandelen. Maar ik wil graag in contact komen met mensen die er ongetwijfeld moeten zijn, die meer weten. Ja. En hoe kunnen die mensen u eigenlijk benaderen? Die kunnen mij altijd een mail sturen en als je een beetje op Google zoekt, dan kunt u mij vrij snel vinden en mijn mailadres vinden. En als mensen, weet je, informatie hebben, zullen ze altijd een manier vinden om mij te bereiken. Ja, dat is niet moeilijk. Sorry? Nee. Het is niet moeilijk, want u bent iemand die een werk heeft die iedereen, zeg maar, tot u toe kan komen. Ja. Dat hoop ik. Ik hoop niet dat de drempel om mij te bereiken zo hoog is. Maar die uitnodiging staat. Weet je? En ik ga er zorgvuldig mee om en vertrouwelijk mee om. Maar er moeten mensen zijn die meer weten. Ja. En ik zou graag met die mensen in contact willen komen. E me digo bisa televidente nan ku oyente nan tambe lo que señor Franco te bisando pues gente nan ku sa mas di caso quizás el asesinato di señor Helmi Magno Wiels que tomou lugar dia 5 de maio de 2003 anto tambe relacionar com o senhor Jamaluddin, que é diferente coisa que me dilanti, anto que tem outra informação que o portal senhor Stein usa, senhor Stein Franken, anto eu vou por animes, dat diz, bota Google, Stein Franken zijn nummer, bota me gehet aan bij Sally Bowdy, je ook de papia, dus dat Stein ko lange Franken, anto bota teken nummer Google, bota bin kai naar zijn kantoor. Zijn kantoor naar Amsterdam, naar Vondelstraat, en dan bota tik in, bota me zo mailadres toe kost. Ik heb net uitgelegd. Ik begrijp ongeveer, ja. Dus we kunnen het opzoeken op Google en zo. U heeft uw website en dergelijke, dus het is heel makkelijk. En natuurlijk, hoe jullie het zelf merken, je moet die mail wel in het Nederlands opsturen. Want meneer Stein die begrijpt het papiermensentaal niet volledig, toch? Nee, maar als mensen al liever in het papiermens doen, prima. Je zoekt iemand om het te vertalen. Dan komt het allemaal goed. Oké, nice om te weten. Ja. Meneer Franke, als we het hebben over een herzieningszaak. U bent nu op het eiland. Hoe lang gaat het duren voordat... bent u nog op onderzoek en zo bezig? Of heeft u al een datum gekregen? Hoe zit dat? Nee, de klacht in Straatsburg is bijna klaar. Die hoop ik volgende week of over 2 weken in te dienen. Met herziening, weet je, dat is heel moeilijk te voorspellen wanneer ik denk, we hebben voldoende materiaal om te vragen om een heropening van de zaak. Misschien levert mijn oproep allerlei nieuwe informatie op, daar wil ik zorgvuldig mee omgaan. Moet ik ook goed controleren
wat we daarmee kunnen. Dus dat is heel moeilijk om daar een tijdslimiet aan te plakken. Ik weet niet, misschien kan het volgende maand, misschien duurt het nog een jaar. Dat weet je, is heel moeilijk te voorspellen. Ik hoop zo snel mogelijk. Ja. Heeft u zelf ook met meneer Jamaluddin, uw cliënt, gesproken? Ik heb de afgelopen dagen heb ik al contact met hem gehad en vrij uitvoerig met hem gesproken, ja. Hoe gaat het met hem? Gezien de omstandigheden. Het is altijd gezien de omstandigheden, dat zegt u terecht. Ik vond hem strijdvaardig. Dus weet je, nog wel met de wens, weet je, het kan niet waar zijn dat dit het is. En die wens deel ik met hem, dus strijdvaardig. Ik vond hem er, het klinkt misschien heel raar, maar beter uitzien dan ik had verwacht. Dat wou ik u net vragen, want natuurlijk daar buiten op straat hoor je heel veel dingen van nee, hij ziet er ziek uit, hij is of hij was ziek, hij is dun geworden, weet je. En als natuurlijk, hij was een oud-minister, dus hij zou natuurlijk een fanbase hebben. Hij zou mensen nog steeds hebben die in hem geloven. Het zou fijn zijn toch om even te weten van, oh, wat u zegt, het gaat goed met hem, hij ziet er beter uit. Geef toch zijn fanbase toch een beetje rust. Ik denk dat wij, laat ik voor mezelf spreken, dat ik nooit helemaal kan beseffen wat het betekent om vast te zitten. Want ik heb nooit vastgezeten. Ja. En ik denk dat het buitengewoon zwaar moet zijn. Ik kan me proberen een beeld daarvan voor te stellen. En zeker als je weet van jezelf dat je onterecht vastzit, is het buitengewoon zwaar. En ik heb dus bewondering voor de manier waarop hij daarmee omgaat. Weet je, het moet heel zwaar voor hem zijn, voor iedereen die vastzit moet het heel zwaar zijn. Maar hij blijft vechtlustig, strijdvaardig om te zorgen dat de echte waarheid op tafel komt. En ik maak me dan een voorstelling hoe het moet zijn en hoe zwaar het voor hem moet zijn. En als ik dat vergelijk met wat ik zag, dan dacht ik van nou, ik vind je er eigenlijk redelijk goed uitzien. Maar ik kende hem natuurlijk nog niet in de tijd dat hij buiten rondliep. Zoals u hem heeft gekend, hier bij wijze van spreken in de televisiestudio. Ja. Maar ik heb bewondering voor de manier waarop hij met de situatie omgaat. En wat heeft hij verteld over zijn, het feit dat hij in de gevangenis zit en zo, maar wat betreft zijn behandeling in de gevangenis? Ja, weet je, ik wil daar een beetje discreet mee omgaan, met datgene wat hij aan mij daarover vertelt. Maar het is geen geheim dat het zwaar is. En dat de mogelijkheden en de faciliteiten hier ook op Curaçao niet altijd even goed zijn. En dat er problemen zijn, ook met het regime dat er is voor iedereen volstrekt duidelijk. Ik denk niet voor iedereen. Leg eens even uit wat... Wat wij horen, en ik zit niet zelf in zo'n cel, maar wat wij horen is dat er problemen zijn met, ik noem maar wat, met de watervoorziening. Niet op alle afdelingen is er sprake van stromend water. Dat is een probleem als je vastzit. Het is niet altijd even makkelijk om met soms gedetineerden vast te zitten die ernstige psychische problemen hebben. Nou, weet je, als er iemand in een cel naast je heel vaak heel hard schreeuwt en je wakker houdt. Dat zijn problemen die waarschijnlijk mensen die wel eens vast hebben gezeten niet onbekend in de oren klinken. Het systeem, weet je, gevangenissen zijn nooit leuk. Als er extra problemen zijn, zoals problemen met het water, is dat alleen maar extra moeilijk. Als ik dan kijk naar de manier waarop George Jamaluddin daarmee omgaat, kan ik alleen maar een diepe buiging maken. Okay. Nou heeft meneer Jamaluddin u benaderd om hem te verdedigen. Dat heeft u al gedaan in de beroepszaak. En nu voor een herzieningszaak. We weten ook nog niet wanneer en zo. Maar heeft u natuurlijk niet voor niets benaderd. U bent in Nederland uitgeroepen tot beste advocaat. 500 collega's van u hebben via een enquête gestemd en gezegd van hij is, ik heb het gelezen, hij is rustig, hij is een goede prater, een goede spreker, zo, een goede verdediger, hij is top en zo. Ze hebben veel dingen genoemd en u gekozen tot beste strafadvocaat van Nederland. U bent ook professor natuurlijk.
En u bent hoogleraar bij de Universiteit van Utrecht. Dus meneer Jamaldin heeft, een van de beste, of de beste in huis. Zijn collega's zeggen de beste, dus de beste in Nederland. U heeft ook andere mensen in Nederland verdedigd. Dus in de zin dat u ook een herzieningszaak bent begonnen. Ik herinner me nog Lucia de Berg. Lucia de Berg was toen tot levenslang veroordeeld voor moorden op oude mensen. Volgens mij was het een ouderentehuis of was het in het ziekenhuis. Zowel oudere mensen als jonge baby's was de beschuldiging. En baby's. Dus injecties geven, doodmaken en dergelijke. Dus kun je nagaan. Senhora Lucia de Berg, aqui que da sentencia na castigo de vida largo, was acusé que tabata mata gente grande e também baby nang, que tabata denso cuido, paso eta enfermera, anto acusé de tabata passa na angua, paso eta tabata hanyananta sufri, passa na angua, anto mata nang. Anto supuestamente passa na voor die sofrimento. Maar meneer Stijn Franken heeft heeft gevraagd om een herzieningszaak. En mevrouw Lucia de Berg is nu vrij. Al jaren vrij, geeft een heleboel lezingen, ook samen met u. Dus de kans dat meneer Jamaldin in een herzieningszaak vrij zou kunnen komen, acht u hoog? Weet je, als ik een glazen bol zou hebben en alles kon voorspellen, dan zou ik buitengewoon rijk zijn. Dus dat kan ik niet. Dank voor alle mooie woorden die u net heeft uitgesproken, maar een advocaat is zo goed als zijn laatste zaak. Dus weet je, iemand als meneer George Jamaldin koopt er niks voor dat collega's mij hebben gekozen tot beste advocaat. Hij zit vast, dus in die zaak heb ik nog geen succes gehad. Maar het is wel zo dat een zaak als die van Lucia de Berg leert dat het niet is afgelopen met het cassatieberoep dat is verworpen door de Hoge Raad. We zijn nog niet klaar. En in die zaak, Lucia de Berg heeft, ik geloof, 6,5 jaar vastgezeten voordat werd vastgesteld dat ze onschuldig was. En pas na 6,5 jaar werd ze vrijgelaten. Ik mag hopen dat het bij George Jamaldin niet zo lang hoeft te duren. Ja. Maar het kan wel. En de kansen kan ik pas een beetje inschatten op het moment dat ik het verzoek tot herziening klaar heb. En zover ben ik nog niet. En daar hoort er natuurlijk ook een schadevergoeding bij, hè? Ja, maar laten we niet op de zaken vooruitlopen. Weet je, het belangrijkste is, denk ik, dat de waarheid wordt vastgesteld. Dat daarmee de onschuld van George Jamaldin wordt vastgesteld. Ja. En ik denk nog helemaal niet, en George Jamaldin zeker ook niet, aan termen als schadevergoeding. Dat is echt veel te vroeg. Maar als het gaat om een herzieningszaak, dan gaat de SEC om hem vrij te krijgen. Er wordt niet additioneel gevraagd om schadevergoeding, niet meteen, dat is apart. Wat er gebeurt is, je vraagt een herziening aan, dan wordt er gekeken, is er sprake van iets nieuws? Maar nieuwe feiten die een nieuw licht werpen op de zaak. En vandaar ook mijn uitnodiging aan mensen die nog niet hebben gesproken en toch meer weten waar het echt verband mee houdt. Maar als er iets nieuws is, wat echt een ander licht werpt op de zaak, kun je een herziening vragen. En als die herziening gegrond wordt verklaard, zoals dat heet, komt er eigenlijk een nieuw proces. Ja. En wordt er opnieuw gekeken met het nieuwe bewijsmateriaal dat er is, wat klopt er van de beschuldiging. En als die herziening eenmaal gegrond is verklaard, dan mag je erop vertrouwen dat er dan ook een vrijspraak zal volgen. Maar alles op zijn tijd. Want tot nu toe, ja. U heeft net zeg maar een verzoek gedaan voor als er mensen zijn die zeg maar iets anders weten dan wat wij nu al weten, om contact op te zoeken met u. Maar ik kan me herinneren, families van hemzelf ook, heeft toen de tijd ook een hoge geldsom neergezet, toch? Voor degene die zeg maar de gouden tip had, toch? Ja, maar daar is er niks van. Volgens mij was het 1 miljoen? Dat was de compensatie. Ja, dus denkt u dat u het geluk heeft om het nu, zeg maar, dat er geen som erachter ligt, toch iemand te krijgen die zegt van,
luister, ik was erbij en zo zit het. Ja, maar het hoeft niet eens te zijn dat mensen er zelf bij zijn geweest. Of er iets mee te maken hebben gehad. Maar ik denk dat er mensen zijn hier op Curaçao die meer weten. Die weten ook waarom meneer Wils van het leven is beroofd. Die weten hoe het echt is gegaan. En dat zeg ik omdat ik ervan overtuigd ben dat met de uitspraak van het Hof hier in de zaak van meneer Jamaluddin de waarheid niet is vastgesteld. En dat betekent dat er mensen moeten zijn. En misschien is het een kwestie van geluk hebben en misschien is het een kwestie van dat mensen ook zich gaan beseffen wat het betekent dat, wat mij betreft, onschuldig iemand vastzit. En dat ze zich dat aantrekken. Dat heeft te maken misschien met geweten of... Nou, maakt maar niet uit. Maar ja, ik heb de hoop dat mensen zich gaan melden. Okay. Want in andere zaken, we moeten wel constateren, in andere zaken zijn die mensen wel blijven zitten. Bijvoorbeeld Holleder en meneer Volker de Graaf, de moordenaar van meneer Pim Fortuyn. En meneer Holleder zit ook, hoe lang heeft hij gekregen? Dat weet ik niet meer. Hij is Want onlangs veroordeeld door het Hof in Amsterdam tot een levenslange gevangenisstraf. Ja, hij heeft ook levenslang. Ja. Voor verschillende moorden. Hij was ook betrokken bij de zaak van Freddy Heineken toen de tijd en dergelijke. Maar die zitten wel vast. Ja. Herziening heeft niet geholpen bij die zaak. Nee, maar in die zaken, in de zaak van meneer Van der Graaf, die u noemt, en in de zaak van meneer Holleder, is er nog nooit een herzieningsverzoek ingediend. Ik weet iets van herzieningen omdat ik in Nederland in een commissie zit die de Hoge Raad die in Nederland oordeelt over herzieningsverzoeken adviseert. En ik heb dus zelf die zaak van mevrouw Lucia de Berg gedaan. Maar in de zaken die u noemt zijn nooit herzieningsverzoeken ingediend. Weet je, die mensen zijn in Nederland toen definitief veroordeeld en hebben het daarbij laten zitten. Ja. En in de zaak van de moordenaar van meneer Fortuyn was het ook niet zo raar, want die heeft zelf toegegeven dat hij dat heeft gedaan. Ja, weet je, daar hoeft er niks tegen gezien te worden. U bent ook gespecialiseerd in cassatiezaken. Waarom denkt u dat het toch niet goed is gegaan voor meneer Jamaluddin bij de Hoge Raad? Nou ja, als ik dat precies zou kunnen duiden, dan zou ik nogmaals heel erg rijk zijn. Ik denk eerlijk gezegd dat wat ik eerder zei over het bepalende element, dat het Hof al in de zaak van meneer Fonseca zei, Jamaluddin is schuldig, dat de toon heeft gezet. Ja. Het stond ook nog in een persbericht, hè? Senaat. Ja, en het frappante was dat het gaat over een persbericht naar aanleiding van de uitspraak in de zaak van meneer Fonseca. In dat persbericht werd meneer Fonseca niet met naam en toenaam genoemd, terwijl het over zijn zaak ging. Ja. Maar wie werd wel voluit genoemd, met ook zijn functie erbij, voormalig minister van Financiën, dat was meneer Jamaluddin. Dus je hebt een persbericht over een uitspraak in de zaak van meneer Fonseca en de enige die voluit werd genoemd was meneer Jamaluddin. Dat is raar, hè? Sorry? Dat was een grove fout? Nou, dat is als ik het vergelijk met de uitspraken die het Europese Hof heeft gedaan over het onschuldvermoeden en een schending daarvan. Een evidente schending van het onschuldvermoeden. Maar het is moeilijk om dat toe te geven. En laten we wel zijn, dit is een relatief kleine gemeenschap, hè, Curaçao. Klein eiland, in ieder geval een klein hof. Met rechters die allemaal nauw met elkaar samenwerken. En dan zegt jouw directe collega, Jamaluddin is schuldig. En pas jaren later komt meneer Jamaluddin bij u. Wat moet je zeggen? Mijn collega heeft het fout gedaan, dat is bijna ondenkbaar. Ja. En dat betekent dat eigenlijk Jamaluddin nooit een eerlijke kans heeft gehad. Ik krijg al niet alleen vragen, maar ook mensen die zeggen, ze zullen in ieder geval de informatie afsturen naar u. Ik zal eentje lezen. Wat fijn. Voorlezen. Ik zal de mijne in het papiermens opsturen en een tolk zorgt voor de rest. Wat ontzettend fijn. Ik weet niet wie het heeft gestuurd, maar uw reactie stel ik erg op prijs. Even kijken wat ik hier... Oké, iemand zegt hier, ja, familie van
familie Dos Santos. Ja, want de broers van George Yamaludin, senhores, ja, maar tien van Dos Santos, verdad? Dan te bisa ko nang no ofrecer. Nou, deze persoon stelt, de broers van meneer Yamaludin hebben ter compensatie 1 miljoen gulden aangeboden en u wilt gratis informatie krijgen. Dat lees ik. Het is wat ik net zeg maar heeft opgenoemd. Dus hun hebben een som geld gevraagd en u doet het zeg maar gratis. En de vraag is, zullen de mensen dan komen? Want niet eens voor 1 miljoen zijn ze gekomen. Dus laat staan nu voor niks. Maar wat u zegt, misschien heeft u wel de geluk om de juiste personen te krijgen. En het gaat ook niet om mij. Ja. Als mensen liever informatie willen geven aan familie van mijn cliënt, dus aan familie van meneer Yamaludin, graag. Het gaat er ook niet over dat, weet je, aan wie ze het geven, als ze maar bereid zijn om informatie te delen. Dat, weet je, en als dat liever is bij de familie Dos Santos, bij de familie van mijn cliënt, be my guest. Ja, u krijgt het toch. Maar volgens mij is het ook een verschil. Want ja, advocaten kunnen niet te betalen voor zulke informatie. Nee, maar niet alleen qua betaling, maar qua een voorbeeld geef ik. Als ik in zo'n grote zaak, waar bijvoorbeeld heel veel grote namen zijn genoemd, RST-mensen, dit, dat, rechercheurs, noem maar op, dan zou ik heel bang zijn om naar voren te komen en te zeggen van, hey, dit weet ik, want zelfs die mensen hebben problemen gehad. Maar om naar een advocaat te gaan die zeg maar niet in die circuit is, dat is toch wel wat anders. Want ik kan hem wel vertrouwen, maar ja, als er een lek in de politie is, dan kan ik niet naar de politie gaan. Dus dan ga ik liever naar de advocaat toe, dan dat ik naar de rechercheurs ga die misschien zelf onderling dingen gaan opnoemen, snap je? Dus en dat is belangrijk, omdat ik toezeg en hier ook uitspreek, iedereen die zich bij mij meldt, moet ervan verzekerd zijn en kan ervan verzekerd zijn dat ik het vertrouwelijk rustig kunnen slapen. Ja, dat ik het vertrouwelijk behandel. Ja. Weet je, ik ga niet meteen van alles roepen en schreeuwen in de pers. Ik wil het zorgvuldig doen. En daar mag iedereen op rekenen. Precies. Nou, iemand legt ook een beetje de schuld aan Yamaludin zelf. Die zegt, vraag aan de advocaat waarom meneer Yamaludin zelf, toen hij in Venezuela zat, toch daar bleef om te schuilen. Dat staat hier, hè? In plaats dat hij naar Curaçao kwam om gelijk gehoord te worden en dergelijke. Misschien zou dat hebben geholpen toen. Denkt u dat zelf ook? Ja, weet je, achteraf oordelen is heel makkelijk. Ik heb het net vertaald, hoor. Nee, ik begrijp het. En ik begrijp de vraag ook. Weet je, dat is het punt niet. Maar achteraf het oordelen is heel makkelijk. Maar vergeet niet dat Yamaludin, toen hij werd gearresteerd in Venezuela, al was geconfronteerd met een uitspraak van een rechter die zei, u bent schuldig. Wat moest hij verwachten? Een eerlijk proces hier? En als je daarvan uitgaat, dan begrijp ik op zichzelf heel goed zijn reactie. Ja, waarom zou ik terugkeren? Ik ben al veroordeeld zonder dat ik ooit mezelf heb kunnen verdedigen. Dat is raar. Oké. Het is een moment om nos break orato, un break comercial, televidente. Nos invitado al señor Stijn Franken, está abogado, e a defender el señor Yamaludin durante el caso de Corte Superior aquí en Curaçao. Anto ahora está aquí en Curaçao para encaminar el proceso para así no comenzar con een herzieningszaak. Herzieningszaak significa para hacer el caso de Nobo. Arwan, dat is die bom, no? Sí. Así el caso de Nobo, abre caso back. Sí, por what se tu verdad. Exacto. Esta manera vai e se não diz, não só mire aqui, não só mire saque passa que men, ei, ban check de novo aqui. E nós se cobiça também que ora vou pedir para caso, abre caso de novo corte, são guta decidir se é também assim é sim ou não. Porque nós sabemos que não guta será aqui na Curaçao também para castigo de vida largo, então que via na abogado não também pedir está aqui caminho na corte a ninguém, pero por exemplo na Bonaire, colega de senhor Franken, se aí caso para assim determinar que apesar que depois que na cinta na castigo de casos pelonk, en na queda declarar liber, então na receber schade vergoeding. Este daño e perjuízo de
unaya masco union, anto isunta bata net baudi union flogi. Patura tempo con asinta por nada. Nós vai para break comercial, nós vai com o ponto final. Vida está más fácil, con MCB más fácil. Una manera noble y fácil de comunicar. Contacto personal especial para los clientes now. Subi online, leo de MCB tan fast. Papia unos riba chat, via Facebook o WhatsApp, live chat, ribe website. Comunica con nos de manera cuboque. Subi online, no está importante, bota no preocupar. Subi online, vida está más fácil, con MCB más fácil online. Pa Kiko paga full price pa bo factura di mobil si bo por pagamitar. Combina bo chip e hybrid plan ko bo flow internet na kas e split bo kwenta di mobil ting mitar. Esse lo taman ng mitar je screen aqui. Queda full conectar se na kas off ora bo subicaya e spar 50% riba bo kwenta mobil turluna. Ganganazo! Además, há 40 GB de data para compartilhar com 3 pessoas. Plus, recebi tablet Samsung A7 Lite grátis. Visita discoverflow.co para mais informação. Acabei a boa, bora meu número para mim. Seguro não? 70 anos partindo prêmio não fabuloso. A mil se gana tu. Prêmio de 200.000 florim. A bordo é o seguinte, corta com bobo briete, para bonqueda for. Sorteio do teu lugar, 18 de agosto. 2022. Guarda. Nosso prêmio extra, a trobe. 35 bia, 5 florim. Ambo. Até abusar. Langs loterij. Mas que com bom plano de viaje, sempre algo por bairro vez. PCI escolhe seguro de viaje amplio com a segurança de Eni. Sentivo seguro. Nós seguimos com o ponto final. Nosso invitado está top advogado na Holanda, top no sentido de strafrecht, seu próprio colega na escolher como meu advogado em terreno penal. Anto eta Stijn Franken, tem seu próprio kantoor na Amsterdam. Anto eta mais conhecido, passou ela defender na ebisa criminal na grande. É uma simite que chama criminal, passou de caso aqui se trata de meneer Volker de Graaf, que é assassino de Pim Fortuyn. Então, nós estamos de acordo, no momento que Pim Fortuyn é assassinado, nós estamos aqui na visita o rei atual, Willem Alexander, tem a prensa ainda, junto com sua casa, o tempo é princesa Máxima, que a dia é koningin Máxima. Então, nós estamos de acordo que ora Pim Fortuyn é assassinado, toen Pim Fortuyn vermoord was. Toen was de kroonprins en mevrouw Máxima, de vrouw, prinses Máxima, hier op bezoek. En ze hebben hun bezoek afgebroken
vanwege de moord op Pim Fortuyn. Dus kunt u nagaan, con grave situação que está ding reino, que é pareja real, mas será que Brenan visita e volve da Holanda para atender e coisa aqui. Agora, meneer Franken, hoe is het eigenlijk om een crimineel, misschien zegt u, nee, mijn cliënt kunt u niet zo noemen, ik weet niet hoe het zit in ieder geval, maar hij is veroordeeld dus, en hij heeft toegegeven, hoe is het eigenlijk om een crimineel als Volker de Graaf en ook meneer Willem Holleder te verdedigen? U bent advocaat, ik weet het, maar hoe is het om hen te verdedigen? Het is niet anders dan bij andere cliënten die ik heb. Al mijn cliënten, zeg ik altijd, zijn mij even lief. En weet je, ik begrijp dat het zijn bijzondere zaken. Of het nou gaat om de moord op Fortuyn of om meneer Holleder die zeg maar, een nationale beroemdheid is geworden in Nederland. Weet je, dat zijn bijzondere mensen. Dat begrijp ik ook. Maar voor mij is het geen andere persoon dan willekeurig andere cliënten die bij het groot publiek niet bekend zijn. Alleen het legt wat meer druk erop. Weet je, ik begrijp dat u dat zegt, dat de zaak van de moord op Fortuyn, de eerste weken in Nederland ging het nergens anders over op televisie of in de kranten. Het ging maar over één onderwerp. En dat legt wel, ja, dat legt, hoe je het ook went of keert, een grote druk op de zaak. Ik weet dat toen ik de verdachte in die zaak bijstond, Volkert, ik heb honderden brieven gekregen met uitnodigingen voor televisieprogramma's, radioprogramma's, kranten, interviews. Ik mocht zelfs meedoen bij het Nederlandse programma Lingo. Ik dacht, wat moet ik daar doen? Maar goed, dus het legt een zekere druk op je. Je wordt ineens herkend op straat en zo, dat is raar. Ja. En je weet dat in zo'n zaak komt te veel media-aandacht en dan komt je hoofd op televisie en dan gaan mensen je herkennen. Dat vind ik dan wordt hij ook zeg maar een celebrity. Ja, ik zit er niet op te wachten, maar het gebeurt. Ja, ja. Dat is dan onvermijdelijk als je zo'n zaak doet. Ja. En u wordt daar ook op aangesproken, neem ik aan, op de universiteit door studenten. Ja. Die zullen dat ook vragen, denk ik. Wat legt u dan uit? Want u bent hoogleraar strafprocesrecht. Dus u moet de studenten ook een beetje uitleggen hoe ze mensen moeten verdedigen en zo. Ik leid de studenten, of ze nou later rechter worden of officier van justitie of advocaat, dat maakt me niet uit. Maar ja. ik moet ze een beetje uitleggen wat het vak inhoudt. Ja. En misschien kan ik het beste uitleggen wat ik probeer te doen aan de hand van een voorbeeld. Ik heb jarenlang samen met Lucia de Berg, waar we het voor de pauze over hadden, gaf ik 1 keer per jaar een hoorcollege. En dan moet je zich voorstellen, een grote zaal met 500 studenten, doodstil, die dan vragen mochten stellen aan Lucia en aan mij. En waarom deden we dat? Waarom vond zij dat ook belangrijk om te doen? Om de toekomstige rechters, de toekomstige advocaten, de toekomstige officieren van justitie duidelijk te maken dat ze een hele belangrijke positie hebben, grote verantwoordelijkheid hebben en dat ze over mensen oordelen. Ze kunnen mensen kapot maken. En ze kunnen mensen kapot maken. Dus behandel mensen in ieder geval als mens. Ja. Niet als een monster, niet als een dier, maar als mens. En als wij die boodschap hebben kunnen overbrengen, dan heb ik als hoogleraar iets goeds gedaan, denk ik. Ja. En dat is goed gelukt? Nou ja, we hebben het denk ik een jaar of 6, 7 gedaan, totdat zij het door gezondheidsproblemen niet meer kon. En als wij, weet je, dat werd dan door studenten beoordeeld en er werden er allerlei. En het was altijd het best beoordeelde college van het hele jaar. En dat lag niet aan mij, dat lag aan het feit dat iemand als Lucia daar was. Een echt iemand die kon vertellen hoe het echt in de praktijk eraan toe gaat. Merkt u verschillen? Want u heeft meneer Jamaldin verdedigd op Curaçao. Dat was gewoon hier op Curaçao, in hoger beroep. Merkt u verschillen in behandeling van zulke zaken, soortgelijke zaken in Nederland en op Curaçao? Zou u zeggen, ja, het gaat hier iets makkelijker
mensen die verklaringen geven en zo, getuigenissen, die worden sneller geloofd of zo dan in Nederland. Merkt u daar verschillen in? Nee, het verschil zit hem niet zozeer in het recht of zo. Het verschil zit hem ook niet in hoe zo naar zo'n zaak wordt gekeken. Ik denk, en u kunt dat beter beoordelen dan ik, dat de moord op Wiels een enorme impact heeft gehad op de samenleving hier op Curaçao. Nog steeds. Nog steeds heeft. Ja. En dat heeft natuurlijk ook te maken met, het is hier kleiner dan in Nederland. Ja. Maar zo'n dramatische moord heeft gevolgen voor de samenleving hier op Curaçao. En dat zie je wel terug, zowel in Nederland als op Curaçao. Dat heeft invloed op de rechtspraak. Rechters zijn mensen, die zijn niet ongevoelig voor wat er in de samenleving gebeurt. En dan zie je dat in dit soort zaken ook beeldvorming een belangrijke rol speelt. Nou, beeldvorming waar ik het eerder over had, als een andere rechter al heeft gezegd, Jabloedin is schuldig, is het zeker op een eiland als Curaçao moeilijk om daar onderuit te komen. En echt ervoor te zorgen dat je, als jij zelf terecht gaat als Jabloedin, een onbevangen rechter, een onpartijdige rechter krijgt. Dat is lastig. Dus er is toch een klein verschil. Het feit dat we klein zijn, daar heeft het mee te maken. Ja, misschien is dat een verschil, maar dan is het hooguit een, wat ik zal noemen, een gradueel verschil. Maar u kunt zich voorstellen dat in een land als Nederland het heel moeilijk is om iemand te vinden die echt onpartijdig, onbevangen naar iemand als meneer Holleder kan krijgen. Er is zoveel publiciteit over geweest. Iedereen denkt dat hij al weet wat meneer Holleder heeft gedaan. Nou, dat zijn vergelijkbare problemen, denk ik. Maar het zijn wel serieuze problemen en grote uitdagingen voor het recht, voor een rechtvaardige uitspraak. Ik zal even wat vragen en ook wat stellingen zijn het vooral. Ik zal eentje voorlezen. Beste meneer Franken, met alle respect, maar volgens mij probeert u de waarheid te verdraaien om uw cliënt vrij te krijgen. Ze hebben het natuurlijk over Jamaluddin, George Jamaluddin hier. Ja, maar ik gun iedereen zijn eigen opvatting. En ik begrijp goed dat het beeld bestaat van advocaten die proberen de waarheid te verdraaien. Ik zeg u één ding. Ik zit hier niet om de waarheid te verdraaien. Ik ben er ten diepste van overtuigd dat de waarheid niet is gevonden en ik probeer die op tafel te krijgen. En ik begrijp dat het gevoelig ligt en ik begrijp dat mensen misschien denken, ach, advocaten proberen alles recht te praten wat krom is. Die overtuiging kan ik niet wegnemen. Ik kan u alleen maar zeggen dat ik oprecht probeer om de echte waarheid op tafel te krijgen. Een andere ook al is de echte waarheid, wanneer u alles op tafel hebt gezet en de echte waarheid, die spreekt toch dat de heer Jamaluddin inderdaad zeg maar bij betrokken is, dan bent u oké ermee. Ik kan me het niet voorstellen, maar u zegt, stel je voor dat, Ja. Dan moet ik ook mans genoeg zijn om dat toe te geven. Oké. Maar ik ben er nogmaals ten diepste van overtuigd dat hij het niet heeft gedaan. Dat hij er niet bij betrokken is. En dat die echte waarheid nog op tafel moet komen. Oké. Dat is wat ik daarover kan zeggen. Een andere kijker of luisteraar, want Punto Final wordt ook uitgezonden op TCFM, dus Tele Curaçao FM 93.3. Een andere schrijft hier, ik hoop samen met u, meneer Franken, dat iemand de waarheid ooit zal vertellen. Na 9 jaar heb ik zo mijn twijfels over deze zaak. Veel succes. Na 9 jaar, die meneer bedoelt dan zeker, die meneer of mevrouw bedoelt zeker de hele zaak, de hele moordzaak van Helmy Wiels. Ja. Dat is ook een stelling hier. Dus, Ja, maar we weten na 9 jaar zijn een paar puzzelstukjes duidelijk. Weet je, de man die feitelijk meneer Wiels heeft doodgeschoten, heeft dat zelf ook toegegeven. Ik denk niet dat daar veel twijfel over bestaat. En het is ook wel duidelijk geworden wie hem naar de plaats van het delict, van de moord, heeft gereden. Maar dat betekent niet dat alle puzzelstukjes duidelijk zijn.
En mij gaat het met name, dat zal niemand verbazen, want meneer Jamaluddin is mijn cliënt en ik ben ervan overtuigd dat hij het niet gedaan heeft, dat ik dat puzzelstukje nog opgelost wil hebben. Hoe zit het daarmee? En als u zeg maar deze puzzelstuk eruit heeft gekregen, denk ik ook dat alle andere puzzelstukjes dan uit is gekomen. Ja. Want dan Weet heb je, je een hele zaak die dan zeg maar te licht is gekomen. En dan meerdere families, die zullen ook wel benefit van hebben. In de zin van, we weten allemaal wat er in Barber is gebeurd met een van de gedetineerden die niet meer is. Je hoort heel veel dingen op straat. Je hoort van Jamaluddin dat het hij is, hij niet is. Dus als alles op een gegeven moment, de hele puzzel compleet is, dan weten we inderdaad in deze zaak wie allemaal terecht is veroordeeld, wie niet. We moeten wel zeggen, even die van Barber, dat was Prito Florentina. Ja. De officiële versie is wel zelfmoord, hè? Ja, dat is Dus de officiële versie, ja. maar je hoort ook heel veel andere verhalen. Ja, maar we moeten U ook zult houden. begrijpen, ik ga daar niet op dit moment over speculeren. Ik ben ook geen wonderdokter, hè, want er is natuurlijk diepgaand onderzoek gedaan, ook door de politie, ook door het Openbaar Ministerie. Ik denk dat ze niet de hele waarheid hebben gevonden. Ik ga niet zeggen van, ik ben zo geweldig dat ik eventjes die hele waarheid op tafel ga leggen. Ik zeg wel, we zullen niet rusten totdat we klaar zijn. Totdat we die waarheid hebben gevonden. Ja. Hoe lang het ook moet duren. En dat hoort bij een topadvocaat. Ik ben dat een beetje lachen om het woord topadvocaat. Ik weet nooit precies wat het is. Ja, door uw collega's gekozen. Ja, maar weet je, Dus- uiteindelijk, ik ben gewoon een simpele advocaat. Ja. En ik probeer mijn werk goed te doen en dat betekent dat je hard moet werken. Punt. Ja. Een kijker van ons uit Aruba, want ze zien ons ook op Aruba, op Bonaire, op Sint Maarten, ook in Nederland via RTL 7. Dus ze zien ons overal, ook via onze website, ook via Cariflix. Dat is een app dat je kunt downloaden en je kan het allemaal volgen. Dus deze meneer is op Aruba, die volgt ons dagelijks kennelijk. Die vraagt, wat is het verschil tussen de vorige rechtszaken en de zaak, dus de herzieningszaak, die advocaat meneer Franken nu wil doen, gezien al een heleboel getuigen zijn gehoord in de zaak Jamaluddin? Ja, dat is een goede vraag. Meneer heeft gelijk. Er zijn al heel veel getuigen gehoord. Het is duidelijk geworden, het Hof heeft dat in de zaak van meneer Jamaluddin ook vastgesteld. Weet je, niet alle getuigen zijn bepaald even betrouwbaar. Heel veel getuigen heeft het Hof ook vastgesteld. Zeggen de ene keer dit en zeggen de andere keer dat. Maar, en dat is belangrijk, ook het Hof heeft gezegd, volledige duidelijkheid bestaat er nog niet. En daar ben ik naar op zoek, naar de echte en de volledige waarheid. En misschien is dat een lucky shot, misschien is dat een kwestie van geluk. Misschien is dat een kwestie van vertrouwen, ook dat mensen uiteindelijk bereid zullen zijn om iets te zeggen. Maar ja, het is wel mijn taak om te blijven vechten voor iemand waarvan ik denk, hij zit ten onrechte vast. Oké. En net schrijft iemand anders hier. Ik zal er even een papiamento oplezen en daarna vertalen. Nanaya e arma ku atira senhor Wills mata. E arma tabata di Jamaluddin su companhia esta Speedy Security. Dus televidente aqui ta puntra si Jamaluddin lo sa di arma si of no. En nu de vertaling. Ze hebben dat wapen dat gebruikt is om meneer Wiels te vermoorden, gevonden. En het blijkt dat het een wapen is van Jamaluddins bedrijf Speedy Security. Dus deze persoon zegt, zou Jamaluddin dus iets over dat wapen weten? Wat heeft u daarover gezegd eigenlijk tijdens de zaak? Misschien moet ik eerst even de feiten vaststellen. Het wapen is gevonden. Ja, in het water hier vlakbij, ja. Volgens mij. Dat wapen is niet van meneer Jamaluddin, is niet van zijn bedrijf. Duidelijk vastgesteld. Weet je, als het anders zou zijn, dan zou ik hier moeten zeggen, weet je, dan heeft meneer Jamaluddin echt iets uit te leggen.
dan zou hij ook bij de rechter echt iets uit te leggen hebben. Maar het is niet zo. En ik begrijp dat al heel snel wordt gedacht dat dat zal wel zo zijn. Ja, want het is Omdat er één getuige is geweest die heeft gezegd dat het wapen zou zijn geleverd door Jamaluddin. Maar het is vastgesteld dat de schutter die meneer Wiels daadwerkelijk heeft vermoord, dat wapen eerder heeft gebruikt. Bij een andere moord. Lang voordat iemand ook maar in beeld was. Ja, en 3 schutter, moorden. hij heeft bij 1 andere moord, hij heeft veroordeeld voor 3, maar bij 2 moorden heeft hij datzelfde wapen gebruikt. Dus de gedachte dat het wapen van Jamaluddin was, is duidelijk onjuist gebleken. En ik weet dat de getuige dat heeft verteld, maar dat was dus een aantoonbare leugen. Pues televidente que se pregunte, señor Stein, Franken, te acaba de decir que queda establecer que arma no se acorda, verdad, que couranten, de kranten hadden veel over geschreven toen de tijd en het is ook in de zaak geweest, inderdaad, vanwege de getuigenissen en dergelijke. Maar het is later vastgesteld dat het niet van het bedrijf van meneer Jamaluddin was. Dus dat is ook even uitgelegd. Vraag aan de advocaat. Waarom er gelogen moest worden op Jamaluddin? Vindt hij dat niet raar? Gelogen? Heeft u dat gezegd, dat er gelogen is op Jamaluddin? Ja, maar misschien begrijp ik de vraag niet helemaal goed, maar ik denk dat de vraagsteller bedoelt, waarom zouden mensen iets vervelends over Jamaluddin hebben gezegd als hij echt niks te maken heeft met de moord op meneer Wiels? Weet je, ik kan niet in de hoofden van die mensen kijken, maar ik kan wel 2 dingen vaststellen. En dat zeg ik niet alleen, dat heeft op zichzelf het Hof ook duidelijk gemaakt. Alle mensen die verklaringen hebben afgelegd, hebben een duidelijk eigen belang gehad om een verklaring af te leggen. Omdat ze zelf ofwel betrokken waren bij de zaak, of omdat ze hoopten op gunsten, zal ik maar zeggen, van het Openbaar Ministerie. En we zien wel in het dossier terug dat het Openbaar Ministerie herhaaldelijk met allerlei getuigen heeft gesproken en dat die getuigen ineens daarna een verklaring aflegden die mooi in het straatje van het Openbaar Ministerie past. Weet je, dat zijn vaststellingen die je gewoon feitelijk kunt doen. Maar nogmaals, ik kan natuurlijk niet in het hoofd kijken van iemand en precies duiden waarom hij of zij een bepaalde verklaring heeft afgelegd. Maar niemand heeft rechtstreeks kunnen zeggen, ik heb gezien of ik heb gehoord dat meneer Jamaluddin aan iemand een opdracht heeft gegeven. Het is allemaal wat de Amerikanen dan zo mooi zeggen, circumstantial evidence. Was er maar iemand die heeft gezegd, ik heb het gehoord, ik heb het gezien. Ik heb desnoods een foto of een opname. Die zijn er allemaal niet. Inderdaad. Alleen maar sms'jes, dat wel. sms'jes die je op heel verschillende manieren kunt uitleggen. Die ook zijn uitgelegd, maar die het Hof helaas heeft uitgelegd alsof het betrekking zou hebben op de voorbereiding van de moord. Terwijl dat een uitleg is die minst genomen wat mij betreft raar is geweest. Goed, ik heb die argumenten aan het Hof voorgelegd en het Hof heeft daar anders over geoordeeld. We zijn bijna aan het einde van ons programma. Ik zal deze vraag voorlezen, maar dat is, dacht ik, al beantwoord, ja. Want mijn broeder hier, Arwan, heeft dat ook gevraagd. Oké. U bent ervan overtuigd, meneer Franken, dat Jamaluddin niet schuldig is. Maar wat doet u als tijdens het proces toch duidelijk wordt dat hij toch schuldig is? Daar heeft u inderdaad al antwoord op gegeven net. Weet je, ik ben zijn advocaat. Ik heb een bepaalde overtuiging en daarvoor strijd ik op dit moment. Ik ga geen dingen, dat doe ik nooit. Weet je, ik ga geen dingen zeggen, geen dingen schrijven waarvan ik denk, het klopt niet. Dus als op enig moment toch iets anders zou blijken dan mijn overtuiging, ga ik geen herzieningsverzoek indienen. Maar ik zeg u nogmaals, ik zit hier omdat ik een overtuiging heb dat Jamaluddin ten onrechte is veroordeeld. En zolang ik die overtuiging heb, zal ik daarvoor strijden om die herziening voor elkaar te brengen.
Een laatste vraag. U bent hier voor de herzieningszaak van meneer George Jamaluddin. U heeft ook een andere naam genoemd. Dat was van Nini Fonseca. Dat is niet uw cliënt, maar advocaat meneer Rutsel Marta, die ook voor Jamaluddin als verdediger optreedt. Die heeft bij ons in Punto Final, bij Arouan en mij, geroepen dat de zaak van Nini Fonseca... Nini Fonseca is veroordeeld tot 26 jaar als intermediair tussen de opdrachtgever voor de moord en de echte moordenaars. Of de moordenaren, dat was Monster Kouas. Wel geholpen met anderen en zo, maar oké. Hij heeft toen gezegd dat het goed zou zijn om de zaak van Nini ook te herzien. Houdt u daar ook rekening mee met uw herzieningszaak of zegt u nee, daar heeft het niks mee te maken? Ik ben niet de advocaat van meneer Fonseca. Dus ik kan daar geen definitieve uitspraak over doen. Ik kan wel zeggen, ik hou overal rekening mee. Weet je, pas op het moment dat... En misschien moet ik dan u een bericht sturen en word ik opnieuw uitgenodigd. Op het moment dat ik het herzieningsverzoek zal indienen, zou ik daar een definitieve uitspraak over doen. Op dit moment hou ik alle mogelijkheden open. Misschien informatie die ik krijg zal echt nieuw licht werpen op de zaak. Niet alleen van meneer Jamaluddin, maar ook op de zaak van meneer Fonseca. Maar nogmaals, ik heb geen glazen bol waarin ik de toekomst ga voorspellen. Kan voorspellen, ga ik niet doen. Maar ik sluit niks uit. Maar ik weet het ook niet zeker. Okay. Bom, Arouan? Duidelijk. Un caso grande, van velo. Kuketo bij ting hindi na Corsao. Eigenlijk een stoer. Tassina van Tassina, was dat? Sí. Congo ibin tu hindi kut no stoer conoce. Antok sin no Tassina verdad manera so abogado de bisa. Ta hopi lastig pa wala sin un castigo kubo no tin ni arte ni parte di jemi. Imaginami. Sí, Tassina, sí. Como ne? Claro. Que me Eso no tampoco sa. Pero tem ainda sentença não tem intenção oficial, claro. Então Congo vai bem caso que um caso que foi direto um lugar não é bem passar, não? É assassinato também. Yes, foi dia de onde assassinato te com ave. Ela cambia o coisa no corso autor. Ela cambia o pensamento, o pensamento um robira outro. Gente lá começa a rebeldear, você sabe? O coisa cambia de interno sistema aqui no corso. Que men disse, once and for all, op een gegeven moment, stel hij een herziening, en toen kost dan moest er outro, en toen de puzzel lang falta, sali na klaar, met een keer het een tranquilidad toch, ribe país aqui. Exatamente. Het is meer rustgevend. Sim, e importante está, que mientras o caso aqui está sigue, porque agora acaba nós pobis com está sigue, porque meneer Franken te pedi para abrir o caso de novo, dus herzieningszaak. Plus, nós lo que da papi DJ um rato ainda. Juist. Plus, na herziening zo, dan te beste un quejo também. Ik quejo. Nou, ik quejo está quase klaar. Juist. Naast je acaba, na EHF Europeo, zie. Van de klacht moeten we nog wat horen, hè? De klacht is bijna... Die zal ik volgende week of de week daarop indienen bij het Europees Hof in Straatsburg. Ja. Okay. En hoe lang zal dat duren voor ze antwoorden geven? Oh, dat is ook... Er zijn geen vaste termijn voor. Ik hoop zo snel mogelijk, maar... Weet je, de eerlijkheid gebied te zeggen, er zijn heel veel zaken die bij het Europees Hof worden ingediend. Dus die hebben het heel erg druk. Ja. Dus dat is niet een kwestie van weken. Dat zal niet vandaag of morgen zijn. Ja. Nee. Oké. Meneer Franke, bedankt dat u ons dank u wel voor de uitnodiging. Ik heb het erg op prijs gesteld. Ja, we hebben het ook... het was voor ons een echte eer natuurlijk om u te spreken. Als een van de beste advocaten in Nederland in ieder geval. Volgens uw eigen collega's, dus blijf het er gewoon zo noemen. Dus dat is gewoon een fact. Dus, je kan niet onderin. Het is gewoon, ja, dat is zo. Het is wel genoeg. Dus voor ons was het ook heel leerzaam. Bedankt en een prettige avond. Eén ding is zeker, als uitgeroepen tot de beste van Nederland. Hoe ik meneer Franken hier ziet, is niet een advocaat die... Als ik een jaar terug ga naar Nederland om even met vakantie, dat ik hem een beetje
in een stoeipoesauto zien rijden in de PC Hoofdstraat, want zo'n type is deze meneer niet. Nee, Ja. hij is heel gewoon inderdaad. Ja, heel begaafd. Ik weet niet wat een stoeipoesauto is, maar ik ben erg benieuwd. Ja. Ja, dat Dankjewel. Ik dacht ook van, ja, wat is dat dan? Zeg? Ja. Maar in ieder geval, ja, het is een heel normaal uitziend advocaat inderdaad. Want sommige advocaten zien eruit als... Patsers. ja, Ja. maar in ieder geval. Bedankt meneer Franken. Buonanotte. Televidente, já formam que nós chegamos também no final do programa aqui, agora vamos começar. Nós significa outro simão já luna trobe. Anto televidente me que invitamos a provar outro simão, porque outro simão também está simão de comemoração de luta para a liberdade. Pois esse simão é ponto final. Lo para que tu hoje à noite nem seguro na tema aqui também. Danke pela atenção, passe uma feliz noite. Ponto final, ponto.